Ik persoonlijk kijk enorm uit naar het moment dat ik niet meer hoef te sturen, niet meer hoef te schakelen, niet meer hoef te remmen en geen gas meer hoef te geven in een auto. Maar dat ik in mijn auto gewoon lekker dingen kan doen zoals om me heen kijken, een boekje lezen, even een beetje op mijn iPhone scrollen, dat soort dingen. Maar het lijkt erop dat fabrikanten steeds voorzichtiger worden met een datum te noemen waarop die zelfrijdende auto echt in ons straatbeeld gaat verschijnen. Maar ik wil toch graag zo'n eikpunt hebben, zo'n datum waar ik naar uit kan kijken en dat ik dan weet, oh, op dat moment kan ik in de garage of online een auto bestellen voor een normale prijs die zelfstandig kan rijden. Maar wie weet die datum? Volgens mij weet ik wel iemand, maar daarvoor moeten we even naar een andere locatie. En dan staan we ineens voor een zelfrijdende auto, de Renault Symbioz. Hij heeft al 10.000 kilometer op de weg gereden in Frankrijk, volledig zelfstandig, of in ieder geval level 4. Dus op een snelweg kan die auto dan zelfstandig rijden. In de stad zou ik het nog niet doen. En in die auto praat ik met de man van TomTom die gaat over autonoom rijden, Willem Strijbos. En hij weet daar alles van. En hopelijk kan hij mij dus die datum geven waarop ik die auto kan kopen, die zelfstandig kan rijden voor een normaal bedrag. Willem Strijbos, met hoofd autonoom rijden bij TomTom, maar zover ik weet maken jullie geen auto's. Dus wat doe je dan wel met autonoom rijden? Ja, klopt. Wij maken niet de hele auto. Wij leveren onderdelen die nodig zijn voor autonoom rijden. En als je dat in één zin samenvat, dan leveren wij de kaartenservice die autonoom rijden op alle niveaus. Misschien heb je gehoord van level 0 tot en met 5. Nou, op al die niveaus maken wij autonoom rijden mogelijk met onze kaartenservice. Met jullie kaarten die wij nog kennen uit de navigatiekastjes natuurlijk, of zijn het inmiddels hele andere kaarten geworden? Het zijn inmiddels hele andere kaarten. Dus die kaarten die we kennen uit de navigatiekastjes zijn navigatiekaarten. En wij maken high definition maps, hoge definitie kaarten. Vergelijkbaar met een tv, die waren vroeger ook een beetje korrelig. En nu heb je high definition tv of 4K. Hè? Ja. En dat is veel groter niveau van detail. Af en toe klinkt het tijdens het interview misschien een raar geluid, maar dat komt omdat we in een demo-auto zitten. En die geluiden, ja, die kunnen niet uitgezet worden, dus vandaar. En wat heb je daar dan aan als je in een auto gaat rijden? Nou ja, dat is dus heel belangrijk voor zo'n zelfrijdende auto, want het verhoogt, als je het samen had, verhoogt het de veiligheid van zo'n auto en ook het comfort voor de mensen die erin zitten. Nou, hoe verhoogt het de veiligheid? Een kaart, moet je je voorstellen. Dat is eigenlijk een goed weerversie van de omgeving om je heen. Dus als het weer heel slecht is, of als er allemaal auto's voor je op de rijbaan staan, de kaart weet hoe dat eruit ziet. Want dat hebben wij allemaal ingemeten met sensoren toen er geen verkeer reed. Ja, dus het is allemaal kennis die auto al van tevoren heeft, voordat hij met zijn sensoren zelf de situatie... beschrijft. De auto met het meest geavanceerde systeem, in ieder geval vorig jaar, was de Tesla met hun autopilot. En dat is op die schaal van 0 tot 5 is dat een level 2 systeem. Oké, dus we zijn nog lang niet bij dat nummer 5? We zijn nog lang niet, nee. Nee, we zijn nog niet bij level 5. Maar ik verwacht wel dat we, weet je, in de komende 2 jaar zul je er dan niet zoveel van merken nog. Maar ik denk als we 10 jaar vooruit kijken, dan weet je niet wat je ziet. Dan denk je, zaten we hier echt 10 jaar geleden zo over te praten? Dat gaat echt zo omhoog. Dan gaan we er zoveel mee te maken krijgen. Dan is het voor iedereen ook toegankelijk. En daarmee bedoel ik niet noodzakelijk dat iedereen hem aanschaft. Maar dan kun je in een zelfrijdende taxi of in een zelfrijdende shuttlebus ergens. Iedereen zal er dan mee in aanraking komen. Het is eigenlijk heel interessant wat er gebeurt. Want je hebt gewoon privéauto's. Ja. En daar gaat het level 1, level 2, level 3, level 4. En je hebt taxis, robotaxis. En die beginnen eigenlijk meteen bij level 4. Maar nu, net als wat Waymo nu doet in Phoenix, Arizona. Mm-hmm. Daar kun je al in zo'n taxi stappen. Dat werkt maar in een bepaald gebied. Wat zij helemaal uitgebreid hebben getest. En waar ze natuurlijk hele gedetailleerde kaarten van hebben en alles. Ja, precies. Ja. En daar werkt dat. Maar daar gaan we natuurlijk. De industrie leert daar natuurlijk ook allemaal dingen van. En ergens komt dat samen. En dan
schiet de adoptie omhoog. Alles wordt ook goedkoper, de sensoren worden goedkoper, de software zal beter gaan werken. We kunnen die kaarten ook op slimmere manieren maken tegen die tijd. Dus dan, weet je, dat is wel gewoon wat je gaat zien. De technologie zal over een aantal jaren echt helemaal uitgekristalliseerd zijn, de kosten gaan omlaag en dan zie je een explosie aan voertuigen waar dit in gaat komen. In de introductie van deze video was eigenlijk mijn hoofdvraag: wanneer kan ik naar de garage gaan of online op een website een auto bestellen voor een normale prijs die helemaal zelfstandig rijdt? Ja. Maar jij zegt dus eigenlijk, misschien ga je die auto wel helemaal nooit bestellen. Ja, ja, die kans bestaat. Tja, dat is een andere uitkomst dan ik had gehoopt eigenlijk voor deze video. Maar aan de andere kant, ook alweer heel leuk, want die zelfrijdende auto gaat er dus misschien voor zorgen dat we straks helemaal geen auto's meer hoeven te bezitten. Dat je je auto dus ook niet hoeft te onderhouden, dat je daar geen belasting over hoeft te betalen. Dat je dat allemaal kan overlaten aan andere bedrijven en dat jij gewoon alleen een auto in een auto stapt als jij dat wil. Als het allemaal zo werkt, zoals we hopen dat het gaat werken, hè? Dat er altijd als jij in een auto wil zitten er eentje beschikbaar is, dan is dat eigenlijk misschien wel beter dan de situatie die we nu hebben, waarbij we allemaal auto's in straat hebben staan die misschien 90% van de tijd stilstaan. Iets om over na te denken. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Dit is de tweede keer dat ik bij iemand langs ga om mij te helpen in deze video. Om jullie ook bij te praten in een video. Vinden jullie dat nou leuk? Laat het dan weten in de comments. Vind je het nou niet leuk? En heb je zoiets van, hey Marijn, leg het allemaal gewoon lekker zelf uit. En zoek het allemaal zelf uit. Laat het dan ook weten in de comments. Hopelijk geef je een duimpje omhoog en subscribe je op dit kanaal. En zie ik je de volgende keer weer. Dag!